ben je ooit begonnen met het jetskiën? Ik heb eerst al een motocross gedaan en toen heb ik een ernstig ongeluk gehad. Ja, motocrossen. Alles was motortjes en zandbak en springbulten. Dus ja, motocrossen, dat was echt zijn passie op dat moment. Dat is denk ik een beetje door mij gekomen. Ik heb zelf eigenlijk altijd gevoetbald op een hoog niveau. En toen naderhand ben ik eigenlijk een beetje met motocrossen begonnen, omdat ik dat altijd super leuk gevonden heb. Dus ja, als kleine jongen, als je ziet dat je vader motocross, dan krijg je eigenlijk een automatische kettingreactie, zou ik maar zeggen. Dus jetskiën zit wel in de familie dan? Of, Nee, eigenlijk niet, want we hadden het gewoon voor op vakantie, een beetje om plezier te hebben. En papa heeft vroeger ook altijd gemotocrossed, dus ja, motocrossen zou eerlijk zeggen dat het in het bloed zat. Maar ja, dat jetskiën eigenlijk niet, nee. Dus toen ben ik in het jetski wereldje beland, doordat ik een jetski in de schuur had staan. En papa en mam die zeiden tegen mij van ja, zou je dat niet een keer willen doen, omdat ik dat toch leuk vond. En zo een keertje naar een wedstrijd wezen kijken. En ja, dat leek me toch wel interessant. Dus toen een keertje meegedaan en toen bleek ik er toch wel heel goed in te zijn. En zo ben ik er mee begonnen. Ja. En hoe ervaart u de overstap naar jetskiën? Voor ons, zeg maar, als gezin zijn of als vader zijn, is het voor mij wel rustgevender. Omdat ik dus een zwaar ongeval heeft gehad met de motocross. Is het voor mij wel plezieriger en rustiger om naar te kijken, zeg maar, als de motocross, laat ik het zo zeggen. Ja, dus zo gauw die weer op een motor stapt, ja, dan draait je buik toch weer even om. Ja, het was een hele heftige periode voor ons gezin. En wat vindt u fijner, dat hij toen motocross heeft gedaan of nu jetskiën? Het jetskiën vind ik toch wel prettiger. Ja. Iets minder gevaarlijk? Ja, volgens ons wel. Het is gewoon een soort van leven wat we op hebben gebouwd weer. Hè? Dus had je in de motocross en dat heb je nu weer. Ja. Wat doe je nog meer naast het jetskiën? Naast het jetskiën ben ik heel veel aan het trainen op conditioneel vlak en krachttraining. Daarvoor heb ik ook een sponsor Concept2. Dat zijn roeiapparaten en skiapparaten. Daar train ik 3-4 keer per week op. Dat is voor conditie en kracht samen. Daarna train ik heel veel samen met mijn neef in de fitness en mijn begeleider. Die helpt mij overal om fysiek helemaal 100% in orde te zijn. En op welk niveau doe je nu jetskiën? Jetskiën heb ik me eigenlijk opgewerkt binnen 6 jaar. Van het Nederlandse niveau naar de wereldtop in de snelste klasse, de Ski GPI. En daar zit ik nu in de top 10 van de wereld. Dus niet mis. En gaat u ook altijd mee naar alle wedstrijden? Ja, proberen we wel, maar we moeten in het gezin ook wel een beetje aflossen in verband met alle vrije dagen die je ervoor nodig hebt. Dus de ene keer gaan we met het hele gezin als het kan. En de andere keren gaan we, als er WK's zijn of EK's, dan verdelen we het. En de ene keer mijn man en de andere keer ik. Ja. Als jij Luc zou mogen omschrijven, hoe zou je Luc omschrijven? Ja, Luc is wel gewoon een hele gezellige en vriendelijke jongen. Ja, we gaan natuurlijk al een aantal jaren met elkaar om. En ook een goede band opgebouwd. Luc is gewoon heel vriendelijk, loyaal. Met iedereen kan je rustig een babbeltje maken. Met niemand kwaad. Allemaal gewoon gezellig. En ja, natuurlijk heb ik wel eens woorden met iemand, maar dat wordt altijd gewoon rustig uitgepraat. Dus ja, dat is gewoon een super jongen in principe. En als u Luc in een paar woorden zou omschrijven, wat zou dat dan zijn? Oh, die vind ik echt heel moeilijk. Ik denk dat Luc heel sociaal is. Dat ten eerste. Gewoon wel behulpzaam, maar heel gedreven en passioneel voor zijn sport. Dat alles wijkt echt voor zijn sport. Ja. Eigenlijk nog een beetje, zeg maar, zoals hij als kind eigenlijk ook was. Hij is altijd een beetje terughoudend. Hij zal niet een handje de voorste zijn of zeggen van nou, ik ben Luc Hermsen. Het is altijd rustig, bescheiden. Ja. En hoe ziet een dag in jouw leven eruit als je gewoon een normale dag hebt? Een normale dag ligt er een beetje aan hoe laat ik op school moet zijn. Maar als ik later op school moet zijn, dan is het 's ochtends trainen, dan school en dan waarschijnlijk 's avonds ook nog trainen als er tijd is. En zo ziet mijn dag er eigenlijk uit. Ik ben 24/7 bezig met sporten. En, dus je slaapt eigenlijk niet? Jawel, slapen wel. jawel. Ook op tijd weer om fit te zijn 's ochtends.
Dus ja. En hoeveel uren in de week ben je nou kwijt ongeveer aan het trainen met de jetski? Op de jetski zelf proberen wij iedere zondag te doen. Ja, wij moeten daarvoor naar België rijden omdat bij ons in de buurt nergens toegelaten is om met een jetski snel te varen. Ja, op de Maas, maar dat is voor ons gevaarlijk omdat wij natuurlijk met bochten bezig zijn. Ja, snelle bochten, dan rechtstuk, snelle bochten, dat is op de Maas gewoon gevaarlijk. Dus wij gaan proberen iedere zondag naar België te rijden om daar te trainen. Ja, dan rijden we 's morgens vroeg aan en 's avonds laat terug. Dus ja, dan ben je toch wel een aantal uren op het water te vinden. En daarbuiten proberen we dan zoveel mogelijk cardio en fysiek te trainen. En wat vind je nou het allerleukste aan jetski? Het allerleukste blijft toch wel de snelheid. Het is ja, de adrenaline die je hebt. Ja, toch wel elke keer weer iets anders, ander parcours, andere mensen waar je tegen vaart. En ja, het blijft gewoon een uitdaging elke keer weer. En hoe gaan Luc en jij door het leven samen? Ja, we zeggen vaak, we gaan als leven als vrienden. Maar ja, we zijn eigenlijk neven, maar we zijn ja, zowat iedere dag bij elkaar. Ja, we trainen samen, we sporten samen. Ja, we zijn natuurlijk veel met jetski bezig, dus ja, het onderhoud en dat soort dingen doen wij ook allemaal samen. Dus we zien elkaar bijna wel iedere dag en ja, we doen eigenlijk alles samen. Als we een keer gaan stappen of een terrasje gaan pakken, dan doen we dat ook samen. Dus ja, we zijn eigenlijk een beetje onafscheidelijk van elkaar te vinden. Welke titels heb je al behaald met de jetski? Ik heb aardig wat titels behaald met de jetskiën. Sowieso een paar keer Nederlands kampioen, Belgisch kampioen, Benelux kampioen. Derde op het Europees kampioenschap. Dus ja, dat loopt zich eigenlijk goed op. Afgelopen jaar was ik de nummer 7 van de wereld. En ja, dit jaar gaan we gewoon mooi verder. Dus je reist de hele wereld over voor deze sport eigenlijk? Ja, dat kan je wel zeggen, ja. Zo, rond deze tijden hebben we de meeste wedstrijden rond Europa. Dus dan moet je denken Nederland, België, Frankrijk, Zwitserland, die landen. En aan het einde van het seizoen, zo rond december die kanten op, dan hebben we de verre wedstrijden in Thailand, Amerika, Dubai. Dus dan mogen de jetskis in de kist en dan mogen ze opgestuurd worden. En waar moet je nou echt rekening mee houden als je gaat jetskiën? Rekening mee houden is denk ik het meeste toch wel de bochten. Het is, dat is sowieso ook het moeilijkste van het jetskiën. Het is rechtdoor varen, ja, dat is nog te doen. Maar de bochten, zeker omdat het onstabiel is, dus als je ja, niet zoveel gas geeft, dan val je toch wel weer snel om. Of een klein foutje is het een klein hoekje. Dus ja, dat is toch wel iets wat het moeilijkste is. Zou je het als een gevaarlijke sport omschrijven? Nee. Ja, veel mensen die denken dat het heel gevaarlijk is, maar ook zelf moet ik afkloppen. Ik heb zelf nog niet heel veel meegemaakt in de jetskiën. Dus nee, ik vind het zelf niet een gevaarlijke sport, zeker niet. En dan één vraagje over de jetskis zelf. Ik heb gezien dat er op sommige kun je op zitten en de andere kun je op staan. Ja. Wat is precies het verschil daarin? Ja, staan dan zeggen vaak mensen dat het wel lastiger is, omdat het heel instabiel is. Dus je moet een hele goede balans hebben. Veel meer met je gas spelen. Op een zitter kan je natuurlijk zitten, dus je hebt hou vast met je benen en je billen. Dus dan is het stuur en het gas geven is heel zwaar voor het bovenlichaam. Maar het staander is gewoon lichamelijk zwaarder omdat je je benen, je bukt, je bent heel veel in beweging. En dat is wel lastig van een staander. En, ja, net als de luxe klasse, daar gaan de vermogens vrij hoog en de snelheden gaan steeds hoger. Ja, waardoor het toch steeds zwaarder voor je spieren wordt om op een staander te varen. Ja. Dus jullie zijn ook veel in de sportschool te vinden? Ja, we zijn 3-4 keer in de week in de sportschool te vinden. Dan doen we thuis nog vaak de cardio met een sponsor van Luc, Concept 2. Ja, daarmee proberen wij onszelf zo fit mogelijk te krijgen om zo goed mogelijk te presteren. En bent u trots op wat Luc heeft bereikt in zijn carrière? Zeer zeker. Ik vind sowieso de passie zeg maar, voor een sport vind ik zeer belangrijk, want ja, je moet er behoorlijk veel voor doen. En dat moet je in je hele leven eigenlijk als het ware. Dus ik vind het eigenlijk altijd een positief iets als iemand zeg maar, in de sport ja, zeer gedreven is. Dat vind ik altijd wel leuk. Ja. En als u voor hem zou moeten zeggen of hij later gaat kiezen voor zijn opleiding of voor zijn sport? Die keuze heeft hij niet. Heeft hij niet? Nee, er is gewoon afspraak zeg maar, dat hij zijn schoolopleiding gewoon afmaakt. En dat kan hij heel goed combineren met zijn sport nog. Dus ja. En jullie steunen elkaar ook in alles? Ja, ik heb net dan bijvoorbeeld mijn wedstrijd gevaren.
dan steunt Luc mij en als Luc zijn wedstrijd heeft, dan sta ik voor 100% voor hem klaar. Ja, en zo doen wij dat eigenlijk allebei voor elkaar. Waardoor dat ook mooi in balans is en ja, dat is ook gewoon belangrijk voor je vriendschap dat dat mooi in balans is, dat je samen een leuke tijd kan hebben. Dus je gaat ook overal mee naartoe naar alle wedstrijden? Ja, ik denk ik het 4e jaar dat ik echt naar iedere wedstrijd die we hebben meegaan. We hebben wedstrijden in Dubai gehad, daar ga ik mee naartoe, heel Europa rijden we rond. Daar probeer ik gewoon me vrij voor te krijgen en school vrij voor te regelen, zodat ik gewoon mee kan in iedere wedstrijd. En wat zou je nog willen bereiken in de toekomst met jetski? Mijn doel is toch wel echt om wereldkampioen te worden. Ik ben goed op weg, zeker omdat ik gezien mijn leeftijd, ik ben de jongste die ooit aan het wereldkampioenschap meedoet en die het meeste bereikt heeft erin. Dus ik ben goed op weg en ik hoop toch wel echt dat dat ooit nog uit gaat komen. Ja. En het makkelijkste voor jezelf, dat als je in ieder geval gaat dadelijk als je weg gaat staan, ga je schrikken. En wat het meeste doen is dit en dan laat je het los en dan laat je los niet los. Dat was nog geen half gast, zei hij, maar